die mij wou waarschuwen voor die eerste, met de woorden, maar die moet je niet pakken, want die heeft er al genoeg versleten. Matthias, moet een keer raden wie van de twee blondines Heirbaut was. Ja, die openhartigheid, die heeft er altijd wel al in gezeten. Nu, goed. We waren samen onze schoolcarrière gestart en een aantal jaren gaan voorbij. Ja, met nodige lief en leed. Maar daar ga ik niet op detail op ingaan, op dat lief. En ja, voor we het beseffen, zijn we allebei grote kinderen die samen naar de UNIF gaan. Samen naar Gent. Samen op kot. En ja, ook al noemen mensen dat de mooiste periode van, of verwijzen mensen daar vaak naar als de mooiste periode van hun leven, toch moet ik zeggen dat het voor mij leek alsof, en waarschijnlijk voor u ook wel Heirbaut, dat onze vriendschap ergens tegen alle verwachtingen in op een lager pitje kwam te staan. Het ging zelfs zo ver dat door een samenloop van omstandigheden Heirbaut uiteindelijk besloten heeft om er een aantal jaar tussenuit te trekken naar Amerika, waar dat ze dan bij de lieftallige familie de Halls terecht is gekomen. Maar op een dag, terwijl zij in Amerika zat, en ik moet zeggen, op dat moment spraken Heirbaut en ik praktisch niet meer tegen elkaar, krijg ik plots thuis telefoon. Dus ja, ik neem op en ik zeg, hallo, met Rob. Een stem aan de andere kant van de lijn antwoordt met, hallo, met Heirbaut. Zeg, hoe zit het nu eigenlijk? Wilt jij geen vrienden meer met mij zijn of wat? Dat ook wel in Facebook verwijderd. Klopt helemaal, maar dat heb ik uit mijn verhaal gelaten. Dus ja, nu kunnen we daar wel mee lachen. Ik kan u zeggen, dat telefoongesprek zelf, daar ging heel wat gebleid mee gepaard. Maar we hebben elkaar toen ook wel beloofd dat we het nooit meer zo ver gingen laten komen. Matthias, ik ga me nog een keer tot u richten. Dat telefoongesprek was voor mij achteraf gezien ook wel echt de momenten dat ik besefte dat ik er echt wel aan vast zat. Ik weet niet hoe dat voor u zit, maar kijk, ik klaag niet. Hè. Om maar te zeggen dat als Heirbaut ergens voor wilt gaan, dat ze zich ook echt wel 200% zal geven. Hoewel ik denk dat een ultiemere getuigenis van haar vastberadenheid, haar standvastigheid en haar doorzettingsvermogen toch wel de periode is waarin dat ze haar leven heeft heropgenomen. De periode na Amerika, dat ze zich terug in België heeft gesetteld. Onder andere door terug naar school te gaan en een diploma in de rechten te behalen. Door zich nuttig te willen maken, talrijke vakantiejobjes in het kruidvat en zo uit te gaan voeren. Met als resultaat een kerel ontmoeten die op de VHB werkte, waarvan dat ze in het begin wel niet helemaal zeker was of dat het haar ding was, maar kwam ze er wel eens mee op date gaan. Door zich verder te blijven inspannen voor haar vrienden, wat dat ze voor Amerika ook wel al deed hoor, naar onze kleine en onze grote bezorgdheden te luisteren, of gewoon om door ons een keer vast te pakken op momenten dat we daar nood aan hebben. En nu, door zich opnieuw open te stellen voor de liefde, met als resultaat eventueel een plan 2020. Ja, dus een plan 2020, dat is een insider, dat is eventueel een kindje erbij. Ja, goed. Ik ga het niet te lang meer maken. Matthias, ik ga mij nog één keer tot u richten. Ik heb hier maar een paar herinneringen van onze vriendschap aangehaald, maar ik hoop dat je de voornaamste boodschap uit dat alles begrepen hebt. Dat is dat ik denk dat je van Heirbaut altijd een ongezouten mening en de mentaliteit van een winnaar mag verwachten, maar jij bovenal ook haar onvoorwaardelijke liefde. Dank u wel. Dank u wel. En dan mag ik Thaisa voorstellen. Waar zit zij? Wacht, daar ga even zitten. Thaisa, a.k.a.
boots. Boots vernoemd naar de geleende botten die ze onder een geleend kleedje droeg. Waarom geleend? Omdat haar andere kleren de combinatie van sterke drank en vegetarische lasagne niet overleefden tijdens de campus. Heirbaut zegt wel dat Boots een bijzondere en sterke vrouw is, met gigantische ballen, zegt ze. Wat er verder typeert, is een soort van lichtheid in het hart die niemand kan overtreffen. Ze is spontaan, goedlachs en gepassioneerd door archeologie. Vandaar dat ze hier vandaag is met veel plezier in Heirbaut's verleden graaft. Hallo iedereen, welkom. Hier staan we dan, eindelijk. En hoe vat je 11 jaar vriendschap samen in 5 minuten? Moeilijk, echt moeilijk. Nu ja, lieve Heirbaut, wij hebben samen al heel wat meegemaakt. Heel leuke dingen, maar ook minder leuke dingen. En ondanks alles waardoor we ons heen gehuild hebben, en dankzij alles van dat we samen uitgestoken hebben, zijn wij 2 handen op één buik. Die 2 zotte grieten van de zeescouts van Temse, of zoals het toen ook wel eens gevraagd werd aan anderen, zit jij van de groep van Isa en Tissa? Ik denk dat wij zeker een boek kunnen schrijven over al onze shenanigans, geïllustreerd met heel veel leuke liedjes. Heirbaut, het succesverhaal van 2 blondjes die elkaar elk op hun manier, maar toch samen het leven leren kennen. Heirbaut, jij bent mijn allerbeste vriendin. Als iemand een even goede vriendin mag hebben, dan hebben zij een schat in handen. Ik heb altijd op jou kunnen rekenen en ik weet dat ik altijd op jou zal kunnen rekenen. Ik hou van jou, heb geen idee hoe trots ik ben op jou. En nu is het tijd voor een officieel nieuw hoofdstuk. Het blondste blondje blijft plakken. Dit is jouw hoofdstuk, Matthias. Here is where she meets Prince Charming. But she didn't have to wait till chapter 3 to find out it was you. Hoewel je heel veel actie brengt in haar leven, breng je ook rust. Maar niet alleen voor Heirbaut, ook voor mij. Het aantal telefoontjes met ranten en tranen daalde drastisch. En al duurde het een tijdje voor ik jou zelf leerde kennen, voelde ik wel dat je iets goed aan het doen was. Maar zou je alsjeblieft niet meer in slaap willen vallen op de trein als je gsm plat is, want dat was niet goed voor onze gezondheid. Verder ben je een absolute topper en ik ben heel blij dat jullie elkaar gevonden hebben. Advies voor een succesvol huwelijk heb ik nog niet, maar wensen des te meer. Ik wens jullie heel veel dagelijkse dingen. De kleine gelukjes die uiteindelijk het grote geheel vormen. Zoals Plato het heel mooi beschreven heeft, Heirbaut, Matthias is echt jouw wederhelftje en die maken een prachtig geheel samen. Of zoals onze papa het zou zeggen, ze leven nog veel en kregen lange kinderen. Thank you. And the final person to paint Isa's portrait is Kim. I don't know where Kim is. Kim. This is how Isa describes her. And I quote, well, Kim claims to be a cold-hearted, and then you have a bleep. But she truly isn't. Quite the opposite. She can't cook from the heart though. She only cooks out of despair. She does not like tiny cups of bullshit, aka European-sized coffee, but adores llamas. I'm sure that Kim will bring the sarcastic note to the ceremony that I would not want to miss. And I hope she will not bring up my prancercising skills or any other embarrassing moments. Kim, please, we want to hear about embarrassing moments.
exercising, Isa style. Can you exercise about that door? Okay. So, my name is Kim. I was Isa's host mom in the U.S. when she was our au pair back in 2013 to 2014. 2012 to 2013. I don't know, they all blend together now. I would like to talk about Isa's time with us and her extreme lack of good judgment and good decision making. First of all, she chose our family. 4 kids, at the time, ages 4 through 11, and now they're 11 through 17. 3 dogs, Jason, and me. I may have been the worst of all of them. However, she agreed to do it, and she took on our family with enthusiasm and grit. She dealt with a potty training toddler, a needy 7-year-old, and a couple of pre-teenagers who thought they could swindle her into doing their homework. She had to deal with us constantly mocking her accent, constantly making fun of her eye fluttering, and always pointing out to her how much she checked herself out in the mirror. It ended up being a great decision for us, but I'm sure she still has nightmares from her time with the Halls. Second, she thought it would be a really good idea to start running with me. She decided to run a 200-mile relay race with me, a half marathon, and then a full marathon. And she took on those decisions with planning and pleasure, although there is no pleasure in running the marathon. It was actually pretty miserable. For the half marathon, she listened to me and jumped into a complete stranger's car to get us to the start before the race closed. Again, terrible judgment on her part. Third, we're not going to discuss her lack of judgment navigating a parking garage with a minivan. And lastly, after she completed her au pair program, she went home and kept in touch with us. I'm sure she regrets it to this day, but hey, it was her poor decision making and lack of judgment that got her into this mess. But besides her fashion advice, she did exhibit good judgment when she met Matthias. I joke that she's got terrible judgment and makes the worst decisions, like dragging me to the beach the other day, or telling us that touring the sewers of Antwerp would be fun. But she got it right with Matthias. When they met, there was a change in Isa. Now, albeit I'm in the US, she's over here, so most of this is over text and chatting. But she chatted me happily. She talked about this boy she met, and I couldn't even remember his name, let alone pronounce it, because you Dutch speakers have a really difficult language to pronounce. And it was at that point that I knew my Isa, the naive young woman who spent a year and a half with my family, helped raise my own kids, had grown up. Matthias does a fantastic job of understanding her quirks, her independence, and he compliments her in every way. She's met a man that loves her for who she is and unconditionally does whatever she needs or wants, not because she tells him to. Well, besides having the 7 of us stay in her house, he didn't have a choice in that. She made him do that. But because he loves her. He keeps her grounded and her spirits high. And I wish nothing but eternal love for you both, because you kissed under the willows in Ghent. And, I'm sorry, ik wens jullie een leven vol geluk, vriendschap en een goede gezondheid. Thank you. Good pronunciation. I think it's time for a song, because he's so happy to love her. He gets to love her.
look at you, my whole life falls in line. I prayed for you before I called you mine. Oh, I can't believe it's true sometimes. Oh, I can't believe it's true. I get to love you. It's the best thing that I'll ever do. I get to love you. It's a promise I'm making to you. Whatever may come, your part I will choose. Forever I'm yours, forever I'm you. I get to love you. The way you love, it changes who I am. I am undone, and I thank God once again. Oh, I can't believe it's true sometimes. Oh, I can't believe it's true. They say love is a journey, promise that I'll never leave. When it's still heavy to carry, remember this moment with me. Whatever may come, the path I will choose. Forever I'm yours, forever I'm you. I get to love you. So beautiful. By the way, did you know that they chose these songs for each other in secret? So that explains the sudden emotions, I think. Laten we dan nu de spot eens op Matthias richten misschien. Matthias. Soms ook wel eens Weske genoemd door zijn collega's naar kabouter Wesley. Ken je die? Die kerel kan slecht gezind zijn. Niet normaal. Maar dat stopte hij vakkundig weg toen Issa hem ontmoette. Want zij herinnert zich vooral dat het een geduldige, lieve en superspontane gast was. Hij kwam als een echte mentor naast haar zitten aan de computer, boog zich zo'n beetje over haar om iets te tonen en bam, sparks. Hij heeft zo van die sexy littekentjes op zijn gezicht zitten.